In deze video ga ik met je maken dit rompertje met meerlaags iron-on. Hallo allemaal, welkom. Wat fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe video van mij. Ik ben Bianca van Be Creatief en vandaag gaan we dit rompertje bedrukken met meerlaags iron-on. Wil je weten hoe je enkellaags doet, kun je dat zien in de video die nu boven in de hoek verschijnt. In elk geval hebben we nodig het rompertje. Ik kies roze voor mijn nichtje, de Cricut, iron-on, kan ook een strijkijzer zijn, bakpapier, omdat we meerlaags gaan doen kun je dat gebruiken, de iron-on mat, de verschillende kleuren, deze hoort bij de Joy, deze twee niet, dus daarvoor ga ik deze mat gebruiken, de pijlhaak en natuurlijk de machine. Daarnaast is het handig om een device te hebben waarmee je je ontwerp naar de Cricut machine stuurt. Wil je weten hoe je een ontwerp maakt? Kijk dan in een van mijn andere video's of in de video die nu bovenin verschijnt. Bedenk me nu ook dat ik het verkeerd op de mat heb geplaatst. Het moet zo op de mat. Glitter moet altijd naar beneden zitten. Dan gaan we het gereedschap laden. Deze kant is meer glitterig en glimmerig, die moet onder. En dit is een wat dofferige kant, die gaat boven. Er staat dat ik ongeveer 11 centimeter nodig heb. Dus dat betekent dat ik hier best opzij kan gaan knippen. Dan hou ik mooie grote stukken over namelijk. Het is voor mij ook nog af en toe even zoeken hoe ik nou mijn vinyl het beste kan gebruiken. Dus heb je een goede tip? Laat hem gerust hieronder achter. Zo. Deze had ik op zich wat naar elkaar kunnen plaatsen, maar dan moet ik zo meteen wel goed opplaatsen, goed opletten dat ze goed op het konijn komen. En bij deze had ik op zich dit kunnen laten zitten en nog eraf kunnen knippen. Dan had ik nog een mini stukje gehad. Dus daar had ik wat zuiniger in mijn vinyl kunnen zijn. Oh. We gaan in elk geval het op het rompertje plaatsen. Ik zet daarbij deze op 2. Het is even kijken of dat niet te heet is. Misschien is 1 wel genoeg. Ik heb helaas niet zo'n luxe grootte waarin ik dat kan instellen. Om te zorgen dat je het midden op het rompertje krijgt, vouw je het rompertje eerst even dubbel. Zo. En dan zorg je dat je het even strijkt. Dan komt er namelijk een mooie streep. En dan weet je zeker dat het in het midden van je rompertje zit. Je ziet dat mijn iron-on mat voor het rompertje eigenlijk te groot is. Ik ga een kleinere bestellen. Maar die heb ik nu nog niet. Dus ik doe het nu nog even zo. Dit is de middelste maat iron-on. Dus wil je echt de rompertjes bedrukken, dan kan je beter gaan voor een andere. Voor de kleinste maat. Dit is de middelste maat die ik heb. Wat ik vaak even doe, is dit ook even op de helft. Zo kan ik ervoor zorgen dat de naam ook in het midden komt. Kijk. Controleer altijd even of het goed vast zit. Oké, nu hebben we de 3 lagen die erop moeten. Het gezichtje moet erop. Deze moet erop. En deze moet weer op deze komen. Nou gaan we deze erop ironen. Maar we gaan het niet te lang erop houden.
Want daarna komt deze er nog op en die andere er nog op. En je wilt graag dat het goed blijft zitten. En dat het ook weer niet te heet wordt. Dus we hebben hier de lijn. Ga ik ook dit konijntje heel even, wel de goede kant op natuurlijk, niet tegen de plak aan. Gaan we deze laag even kort de iron omdoen, zodat het niet te heet wordt. Dat hij gewoon net een beetje vast zit. We laten hem even afkoelen. Je kunt er nu voor kiezen om een stukje bakpapier op bepaalde plekken neer te leggen. Want je kunt namelijk niet nu met het strijkijzer erop, want dan smelt het. Ik heb me bedacht dat ik deze er nu op ga iron-onnen. En vervolgens bij de laatste ga ik misschien wat bakpapier gebruiken. Nou, om te zorgen dat deze goed komt, pak ik op mijn device even de afbeelding erbij. En dan zie ik op de afbeelding dat dit inderdaad zo op de rand moet komen van het hoofdje. Zo. Om nu te zorgen dat ik dit niet iron-on, ga ik deze gebruiken om nu beide goed vast te maken. Dat betekent dat nu de onderste laag dus nu nog een keer een heating krijgt. Laten we hem weer even afkoelen. Dus we gaan deze eraf halen. Deze eraf halen. Hij wordt wel erg leuk. Zo. En dan gaan we deze plaatsen. De oogjes vallen eraf. Dat geeft niet. Dan gaan we de oogjes gewoon even neerleggen. Ik vind hem zo wel heel erg netjes zitten. Wat een schattig rompertje. Pakken we weer de goot om de onderste lagen te beschermen. Maar je ziet dat die onderste laag nu al een paar heatingen heeft gehad. Dus ik had beter net het gezichtje. Dus ik ga alleen hier bij het gezichtje nog even doen. En misschien heel even kort nog een beetje. Kijk, daarboven, want het zit nog niet helemaal vast. Dus we gaan hem nu in één keer goed vastzetten. Een paar seconden vasthouden. Ongeveer 10. We laten hem even afkoelen. Hij is afgekoeld, dus we gaan hem loshalen en dan gaan we controleren of alles goed vast zit. En zo hebben we een superleuk rompertje voor mijn nichtje gemaakt. Met de meerlaags iron-on. En de meerlaag ziet er zo uit. Je ziet inderdaad wat strepen. Maar goed, dat trekt wel weg, denk ik. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren en te liken. Dat zou fijn zijn. Wil je meer video's zien? Kijk dan even op mijn kanaal of hierna wat er nog meer komt. In elk geval was dit niet het eerste rompertje. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.